Vanavond in Waakhond op Sky TV. Honderdduizenden nemen afscheid van bokswereldkampioen Mohamed Ali, die vrijdag begraven werd in zijn geboortestad Louisville, Kentucky, USA. Fernandes Bottling presenteert kleinere verpakkingen van water en sap. Wat weten jongeren nu eigenlijk van de lening van de Republiek Suriname bij het IMF? Ravaksur brengt verslag uit van ontmoeting met delegatie van Internationale Monetaire Fonds. En we volgen 3 rijke Chinese vrouwen die gaan shoppen en nog veel meer in Canada. De wereldberoemde Amerikaanse bokser Mohamed Ali is vrijdagmiddag in de stad Louisville in de Amerikaanse staat Kentucky begraven. Meer dan 100.000 mensen van alle rassen en religieën kwamen Mohamed Ali de laatste eer bewijzen. Mohamed Ali overleed een week geleden op 74-jarige leeftijd aan de gevolgen van de ziekte van Parkinson. Tot de mensen die hem de laatste eer kwamen bewijzen waren de acteur Will Smith, voormalig bokskampioen Lennox Lewis, oud-president Bill Clinton en journalist Brian Gumbel, de zoon van mensenrechtenactivist Malcolm X, met wie Mohamed Ali goed bevriend was. Mohamed Ali, die op 17 januari 1942 geboren werd als Cassius Marcellus Clay Jr., werd in totaal 3 keer wereldkampioen in het zwaargewicht. Hij vocht 61 profpartijen, waarvan hij 56 won en 5 verloor. In 1960 behaalde hij een gouden medaille in het licht zwaargewicht tijdens de Olympische Zomerspelen in de Italiaanse stad Rome. Hij groeide op met zijn ouders Odessa en Cassius Clay Sr. en zijn broer Rudolf. Hij zat op een openbare school die alleen toegankelijk was voor donkere mensen. Mohamed Ali is 4 keren getrouwd geweest en hij had 2 zonen, waarvan 1 geadopteerd en 7 dochters. In 1964 bracht hij een lied uit genaamd Stand By Me. Ook in 1964 veranderde hij zijn naam van Cassius Clay naar Mohamed Ali toen hij lid werd van de Nation of Islam. Hij wilde af van wat hij noemde zijn slavennaam, Cassius Clay. Mohamed Ali kwam op voor de rechten van zwarte mensen in Amerika en was niet bang om zich uit te spreken hiertegen. In 1966 weigerde hij ook om tijdens zijn dienstplicht deel te nemen aan de oorlog in Vietnam. Want, redeneerde hij, de Vietnamezen hadden de Amerikanen toch niets gedaan? Mohamed Ali leed de afgelopen 30 jaren aan een hersenziekte genaamd ziekte van Parkinson. Op 2 juni 2016 werd hij opgenomen in het ziekenhuis van Scottsdale met ademhalingsproblemen. Een dag later overleed hij. Er is in de afgelopen weken in ons land veel gesproken over de lening van $478 miljoen die de Republiek Suriname heeft genomen bij het Internationale Monetaire Fonds IMF. Maar wat gaat er nu precies gebeuren met dit geld? En welke offers zal het Surinaamse volk moeten brengen om deze lening terug te betalen? En vooral, wat weten jongeren nu eigenlijk over deze IMF-lening? Waakhond peilde de meningen op straat. Ik heb gehoord dat Suriname geld heeft geleend van IMF. Een grote geldsbedrag. En we moeten het later terugbetalen. Dat de regering geld wil lenen bij de IMF. Ja, dat zo'n beetje. Nou, ik heb begrepen dat de IMF Suriname heeft een lening via de IMF gedaan. En dat ze het in 2 jaar terug moeten betalen als ik het goed heb. Ja, dat heb ik begrepen. Dat ze Suriname willen steunen een beetje van de wereldcrisis die er op dit moment is te helpen. Want we hebben niet genoeg Surinaams geld en dat willen ze niet in Suriname. IMF is een soort organisatie die geld uitleent aan landen. Die geld uitleent aan landen die hun munt, dus hun munteenheid is dus zwakker geworden. Dus daar leent IMF geld aan ze om hun munteenheid even te versterken. En dat geld is van IMF zelf en het moet weer betaald worden. En IMF zelf stelt eisen, want hoe ze dat geld aan ons hebben geleend,
hebben ze nu een soort van huisje waarin ze wonen, dus de gestudeerden van die mensen die dus alles moeten rapporteren zolang. Want er moet natuurlijk weer geïnvesteerd worden om dat geld dus weer te ontvangen, om weer te betalen aan de IMF. En daarvoor gaan ze af en toe dingen moeten, want ik denk dat IMF wel dingen als eisen zal stellen. En misschien zeggen ze van, ja, je moet de stroomtarieven verhogen, dus ze gaan ons uitbuiten, toch? Heet die? Wel, ik weet dat ze ons land een bedrag hebben uitgeleend dat we na een paar jaren terug gaan moeten betalen. Ik weet dat het heel veel is en dat veel mensen er tegen zijn. En ja, dat is het zo'n beetje. Dat ze samen gaan werken met de president en dat ze het land gaan ondersteunen. Dat Boy, ik zou het niet weten. Het IMF is Internationaal Monetaire Fonds. Boy, ik zou het niet weten. Ik ben dat even kwijt. Internationaal Monetair Fonds. Oh, ik weet niet precies welke afspraken Suriname met IMF hebben gemaakt, maar ik weet dat deze overheid dat bedrag niet terug gaat betalen. Het gaat volgens mij de volgende of de ene daarna zijn. Ik heb wel gehoord dat er veel mensen ontslagen zouden moeten worden als een van die voorwaarden van IMF. En ik weet wel dat de prijzen gaan verhoogd worden sowieso, waar anders wordt geld krijgen. Dat ze een lening, geldlening hebben ze dan een afspraak gemaakt dat IMF ze geld leent voor dat ze bepaalde dingen kunnen realiseren. Zodat ze, wat er met dat geld gaat gebeuren, dat ze bepaalde dingen gaan ontwikkelen in het land, schulden die ze moeten aflossen zodat we verder kunnen gaan. Wat het onder andere de scholen, de oudjes. Wat de president ook beloofd had, dat. Boy, het gaat opraken natuurlijk. En Suriname is al in een moeilijke periode, nadat ze niet kunnen afbetalen. Ik denk dat ze dan bepaalde dingen willen regelen, want ze zeiden er is geen geld. Bijvoorbeeld schulden terugbetalen en ja, dat. Dat geld wordt in de Surinaamse bank, Centrale Bank van Suriname, gezet, zodat de koers die nu op dit moment is, wordt gedaald. De overheid zegt van dat ze het geld gaan gebruiken om hun tekorten weer af te betalen en zo. Om de koers weer op niveau te brengen en zo. Maar wat echt gebeurt ligt in hun handen, dus ik weet niet precies. Ik denk dat ze dan bepaalde dingen willen regelen, want ze zeiden er is geen geld. Bijvoorbeeld schulden terugbetalen en ja, dat. Ik hoop het hoor, dat ze dan meer gaan exporteren, dus gaan investeren in hetgeen, dus goederen die ze kunnen exporteren. Alleen dat ze dan geld binnen kunnen krijgen, want zo alleen kan Suriname dan gedraaid kunnen worden. Want alleen doordat wij valutas naar binnen kunnen krijgen, dan dat wij dan ook voordelen hebben aan hetgeen. Dus. Dat geld zal sowieso terug moeten gaan. Niet terug, maar je moet teruggeven aan degenen die hebben verloren. Want je ziet mensen klagen, mensen doen dit, mensen doen dat. Dus als de president zo'n verstand gebruikt, zal hij het voor goede doelen gebruiken. Ik denk dat ze het gaan gebruiken waar er dus tekortkomingen zijn, dat ze het dan daarvoor gaan gebruiken. Ik denk dat het wel zwaar gaat zijn om het terug te betalen, want dan gaan die salarissen van andere, dus mensen die werken, die salarissen gaan dan eraan. En wat, dus ja, dat kan gebeuren. Dus mensen, hun salarissen gaan dan eraan en wat gebeurt er dan met hun en hoe gaan zij dan verder met dus dingen die zij willen doen met hun salaris of van plan zijn te doen met hun salaris. Ja. Armoede natuurlijk. Nou, het aantal aan rovers zal sowieso heersen, denk ik. Want ik zie ook dat er mensen hun werk verliezen en zo. Dus ja, het zal heersen, denk ik.
Aan het voelen in onze zak. En dat die dingen duurder worden. Net als het stijgen van de koers. Ik weet niet wat de president van plan is. Vooral hoe hij het volk weet te voelen. Dus ik weet niet wat hij ermee zal doen. Maar ik weet wel dat ze vanaf 2019 terug gaan moeten betalen. En als je het goed bekijkt, weet de president bliksems goed wat hij doet. Want stel je voor dat hoe hij het geld niet heeft geleend. En ik denk niet dat het volk nog een keer op hem gaat stemmen om hem nog 5 jaar te laten zitten. De nieuwe regering die komt, gaat dan met een hoopje poep zitten en dat gaan ze op moeten ruimen. Wel, ik denk dat misschien de armoede nu een beetje gaat gedemperd worden, maar later gaat het 2 maal zo heviger komen. Want niet, behalve dat we dat terug gaan moeten betalen, gaan we ook rente moeten geven. En dat is veel geld. Het kan nadelen zijn, maar het kan ook voordelen zijn. Hangt er vanaf hoe men dan het geld gaat investeren, gebruiken. En even kijken, gevolgen. Ik kan er niet echt erop ingaan, want je moet eerst zien. Zien is geloven. Dan pas kan je echt zeggen van wat voor gevolgen het kan hebben. Dat de prijzen in de winkels gedaald kunnen worden. Misschien hoe brood nu wat duurder is geworden, dat het nu weer dezelfde prijs die het eerder had krijgt. Alle prijzen in de winkels gaan nog meer stijgen en stroom gaat duurder worden, water ook. Ik denk dat er meer protestacties gaan worden gehouden. Nou, ja, zoals ik al zei, we gaan het voelen in onze zakken, dat is sowieso, want we voelen het nu al. En ik denk dat het erger gaat worden, want bij de dag zie ik het ook in de krant, af en toe lees ik het ook, dus ik zie het, ja. Ja, mijn ouders, want hoe moet ik het zeggen? Mijn ouders, er bepaalde ouders die heel ver wonen en die bussen staken ook, weet je wel. Dus dan hebben ze geen vervoer, moeten die ouders daar in hun zakken gaan, zodat ze hun kinderen een zakgeld kunnen geven om naar school te gaan. Ik denk dat het erger gaat worden. Fernandes Bottling heeft donderdagmiddag tijdens een persconferentie in het Jacana Hotel kleinere verpakkingen van flesjes water en sap gepresenteerd. Aida Sloten van Fernandes Bottling legde aan de nieuwsdienst van People FM uit waarom het bedrijf met kleinere flesjes water en sap op de markt komt. We willen namelijk een toevoeging aan ons productportfolio aan te presenteren. En zoals u weet bestaat Fernandes Bottling al meer dan 75 jaar. En in die tijd hebben we al een behoorlijk uitgebreid portfolio opgebouwd. En nu is het dus tijd voor uitbreidingen. Misschien heeft u al een klein beetje het idee aan het decor gezien wat de uitbreiding mag zijn. En we hebben hier 2 hele mooie dames die dat zo aan u gaan presenteren. Ja, zoals u ziet hebben we dus toegevoegd vandaag aan ons portfolio kleinere verpakkingen van onze merken Dasani, Milk vloeipoeder en Fernandes sodawater. En we gaan dan om de verpakking van 350 milliliter. De Fernandes sodawater was voorheen alleen verkrijgbaar in de verpakking van 591 milliliter. En de Dasani en Milk vloeipoeder in 500 milliliter. Dus dit is een kleinere verpakking van beide merken en producten. Voor ons zeker een zeer heugelijk moment om deze 5 nieuwe toevoegingen aan ons assortiment met u te kunnen delen. Fernandes Bottling, inmiddels al 77 jaar, bottelaar van Coca-Cola. Natuurlijk ons alom. En heeft ook sinds een paar jaar andere wereldmerken toegevoegd. Dasani water wat wij produceren al sinds 2008. En Minute Maid, fruitcooler wat wij lokaal produceren inmiddels. En dat zijn merken die zeer succesvol zijn. De klanten tegenwoordig hebben behoefte aan meer keus. En dat is ook hetgeen wat wij ze bieden, meer keus. Zowel in dranken en nu ook in verpakkingen. En door die keus kunnen we mensen tegemoet komen. Als men een grote fles wil, of een behoefte als je meer dorst hebt, of een kleine. Daarmee ondersteunen wij ook onze afnemers, onze klanten. Want als wij onze klanten kunnen voorzien van verpakkingen die zij beter kunnen verkopen op dat moment,
hebben ze daar meer aan en kunnen zij meer omzetten. En meer omzetten tegenwoordig was al belangrijk, maar het is nu nog belangrijker. Dus het lukt ons om te voorzien in behoeften voor onze directe afnemers en daarmee indirect ook voor onze klanten. Natuurlijk zijn goedkopere verpakkingen. Dus we hebben deze investering ook genomen met het vooruitzicht dat wij onze mensen goedkopere verpakkingen kunnen aanbieden. En ook dat is heden ten dagen zeer welkom. Wij zijn nu natuurlijk voornemend, want de producten zijn echt net geproduceerd. Dus de laatste vers is volgens mij nog net warm van de band afgekomen. En nu natuurlijk is onze grote taak om te zorgen dat heel Suriname zo snel mogelijk van deze producten gaat genieten. En dat gaat de komende weken, met het voltallige team, gaan we dat bewerkstelligen. We hebben vandaag Minute Maid, Fruit Cooler, Dasani water en Fernandes soda water in 350 ml verpakking gepresenteerd. Zijn nieuwe producten of ze zijn gewoon verder vervaardigd? Nee, het zijn geen nieuwe producten, maar wel nieuwe verpakking. Dus nieuw formaat van die producten. Waarom zijn jullie overgegaan om deze producten te presenteren? Daar zijn twee redenen eigenlijk. Eentje is voor Minute Maid heeft te maken met het feit dat we graag mensen willen ondersteunen bij het vinden van een healthy lifestyle. Wij vinden dat producten met suiker wel onderdeel kunnen zijn van een healthy lifestyle, mits het binnen de perken blijft en je dat balanceert met je voeding en beweging. En als je dan een grote fles Minute Maid hebt van een halve liter, dan kan het lastig zijn om je suikerinname onder controle te houden, omdat dat eigenlijk 2 porties zijn. En men is al snel geneigd om toch die hele fles leeg te drinken. Dus door een kleinere fles kunnen we helpen om te zorgen dat je minder suiker binnenkrijgt wanneer je dat product gebruikt. En voor de andere producten natuurlijk Dasani en Fernandes soda water bevatten geen suiker, geen calorieën. Die hebben we ook altijd al gehad in ons assortiment. En daar heeft het met name te maken dat ze nu voordeliger zijn. Deze kleine verpakking is uiteraard goedkoper dan de halve liter fles. Dus die 2 dingen hebben bepaald dat we dit hebben gedaan. Op een persconferentie in het C47 hoofdkwartier aan de Johan Adolf Pengelstraat in Paramaribo hebben exponenten van de vakbeweging in Suriname verslag gedaan van de meeting van Ravaksur met de bezoekende delegatie van het Internationale Monetaire Fonds. De vakbeweging is niet happy met de gang van Suriname naar het IMF en liet dat ook duidelijk blijken. Aanvankelijk is ons doorgegeven dat het gaat om informatie-uitwisseling met de mensen van het IMF, informatieverzorging. Die meeting is ook al zodanig begonnen hoor. Ja, dat het IMF een resume heeft gegeven van alle activiteiten. Ja, en u kent ons punt. Wij hebben een probleem met de receptuur van IMF. We gaan u straks ook een statement geven. Dus in de presentatie van wat doet het IMF allemaal, is er dus op een gegeven moment is een vergelijking gemaakt van het IMF kan je in principe vergelijken met een kredietcoöperatie. We hebben direct en terstond aangegeven dat die vergelijking liever achterwege gelaten moet worden. We zijn zelf afkomstig uit de coöperatieve beweging. En coöperaties zijn democratische organisaties. Dat na one man, one vote. Ieder heeft gelijk stemrecht. Dus om Monyabi. IMF is niet zo. IMF, wie geld heeft, die bepaalt. Wel is het zo dus dat aan de hand van wat je hebt ingebracht bij IMF, je leningen mag nemen. Maar de mensen die daarvoor het zeggen hebben, ja, dat naar de maatschappij pot money. Dus dat is IMF. Eigenlijk, en regering en IMF de bal naar elkaar toespelen.
Want nogmaals, bij ons gaat het om de receptuur. De maatregelen, zei Tiki, die maatregelen, die hebben een enorme impact op ons. Dat is hetzelfde dat we steeds zingen. En we zien dat IMF zegt continu, hier anomie naar de regering. Die regering die houdt zich in feite voor de dommen. Dat neep ik. Dus wij zijn begonnen met aangegeven van, en in onze statement hebben we dat ook aangegeven. Daar spreken we beide aan. Dus we zijn ons commentaar op wat daar is gepresenteerd begonnen met we willen niet de dupe worden van het over en weer spelen naar elkaar van die bal. Wij ervaren de maatregelen op die en die manier. We ervaren enorme achteruitgang van onze koopkracht. We ervaren de stijging van werkloosheid, dus banenverlies. Ja. We ervaren enorme kwaliteit van achteruitgang van de kwaliteit van het leven. Het heeft zijn impact op de gezondheidszorg. Het heeft zijn impact op het onderwijs, die situatie. En dat is ons probleem. Ja. En de heer Sunder gaat later ingaan op ons commentaar op het stabiliteits- en crisisplan. Dat is ons probleem. In dat plan wordt er heel duidelijk aangegeven dat er 2 oorzaken zijn voor de crisis. En dat zijn 1, het teruglopen van de prijzen van de commodities. En met name goud, aluinaarde en olie. En als gevolg daarvan het sterk teruglopen van de inkomsten van de overheid. Wij van Ravaksur vinden dat eigenlijk de belangrijkste oorzaak niet buiten moet worden gezocht, maar binnen moet worden gezocht. In de eerste plaats om de reden dat de overheid anticyclisch begrotingsbeleid had moeten voeren. Maar wat we ook opmerken is dus dat voor de stabilisatieperiode en voor de herstelperiode er ook geen anticyclisch begrotingsbeleid wordt gevoerd. Dus dat wil dus zeggen, zodra in het buitenland de prijzen weer zouden dalen van de commodities, dan zitten we weer in de problemen. En dan hebben we het over corruptie, we hebben het over verspilling van staatsgelden, te hoge staatsuitgaven terwijl de staatsinkomsten dalende waren, het niet of veel te laat nakomen van financiële afspraken, naverleende diensten, dus een staat dus die gebruik maakt van je diensten en niet betaalt, en op een gegeven moment monetair gaat financieren, en dan vreemd opkijkt, dus dat degene aan wie betaald worden, dat die hun geld gaan omwisselen in deviezen, met alle consequenties van dien. Opmerking van de heer Sunder, dat we dit ook hebben voorgehouden aan het IMF. En we hebben ze expliciet gevraagd, is er een mogelijkheid om daarover te gaan onderhandelen? En het antwoord is ons is niet gegeven. Dus op een heleboel zaken die we gisteren aan het IMF hebben gepresenteerd, hebben we gemerkt dat de functionarissen van het IMF, de vertegenwoordiging van het IMF, dat ze op geen van die vragen een duidelijk antwoord hebben kunnen geven. Het enige wat we moesten aanhoren, you are now better off. Dat betekent, u bent er beter vanaf met deze lening. En dat bedoelen we eigenlijk wanneer we praten over dat dit instituut geen sociaal gezicht heeft. Laten we dat expliciet stellen, en dat is echt gedemonstreerd door een van de
functionarissen. En er is een communiqué, laten we zeggen, er is een bijdrage geleverd van de Unie van Surinaamse, ja, de Unie van Vrouwen of Surinaamse Vrouwen. Een heel emotionele verklaring. En toen die mevrouw klaar was, hebben we gemerkt bij een van de mensen, een van de functionarissen, dat die problemen had om daar antwoord op te geven. Maar wanneer we kijken naar degene die hier gaat blijven, om de zaken in de gaten te houden, was het echt just business. Wat doe je nu als je ouders zoveel geld hebben vergaard dat je als kind veel meer geld hebt dan je kan uitgeven? We volgen 3 26-jarige Chinese vrouwen die in de Canadese stad Vancouver laten zien hoe je leven eruit ziet als geld geen probleem is. They're rich beyond imagining and accustomed to getting their way. Living off the newfound wealth of their parents, China's second generation have left their homeland way behind to enjoy the lifestyle of the jet-set rich. The majority is still they are enjoying life here and a little bit spoiled, in my opinion. Spoiled or not, young Chinese with means are on a global shopping spree. That's my house there. Sweeping up properties worth millions of dollars, along with jewels, luxury clothes, and million-dollar yachts. I'm Steve Chow. On this episode of 101 East, we're in Vancouver, getting a rare glimpse into the lifestyle of China's rich and infamous. It's early morning in Vancouver, Canada. And for most, it's the start to another workday. But when you're as wealthy as these girls, one isn't tied down to a 9-to-5 job. Are you gonna make me look fabulous? I don't think of myself ultra rich. I feel I'm blessed. When I shop, I feel like a high. It is my hobby, shopping. Price doesn't matter, cheap or expensive, I don't really care, I just buy what I want. I was a spoiled brat. It's not like, oh, I'm just chasing for money because I want to be rich. But to be honest, like, without money, there is a lot of things you can't do and then you can't afford. Wealth brings privileges. Let me try this one. Today, this luxury boutique has closed its doors to the public. Yay! Just so the girls can shop and spend in private. Like a princess dress. Yeah, it looks good. One of you guys have this already. Yeah, I got that. You have it. Yeah. They consider this a mid-range shop. Items here can cost hundreds of thousands of dollars. My favorite designer is, of course, is like a Chanel, Dior, like all those like famous. It's expensive for normal people, but we are buying their art. You know, you buying the painting like 1 million, 2 million. Right? Lots of people do that. I'm gonna try something on too. It has Oscar de la Renta's name on it. Everywhere to me is like Vegas, money-wise. You know, I feel like, yeah, what happens here stays here. Okay, it's on me. I need something for later. My parents is really clear, you know, with the money thing. Because they say, until you graduate university, whatever you want to spend, we want to pay you like whatever you want to do. While this young generation is surrounded by affluence, their parents' lives were once much more humble. Only a few decades ago, most in China were peasants, sworn to follow the communist doctrine of Chairman Mao. The bourgeois were attacked, the wealthy re-educated or worse, and the only fashion was the Mao suit. In my grandparents' age,
they can never imagine that one pair of shoes can be over like even $1,000. They can be even $500. By the time Pam was born in the 1990s, China had already embraced capitalism. Her mother was one of the first in her hometown to launch a business. As a young child, she watched their lives quickly change. I remember I started to have a nanny who can take care of me, and then we are moving to like bigger places, and then we were like one of the first families who actually has their own cars. You should get this one. Today, the new normal for these girls is not worrying about being frugal, but committing a fashion faux pas. I wear only one time, that day I bought it. Because my friends say I look like bird. So I might try this one. For the dresses that we have, normally we only wear one time or two times. We're not gonna wear more than that because people get bored of looking at it. What do you do with the dress after you've worn it once or twice? It sits in my closet. so tired, honey. Because you've done a lot of shopping. Yeah, shopping. Yes. Both Chelsea and Diana came to Canada in their teens, part of a massive wave of rich Chinese children sent abroad by their parents to gain international experience and to also find safe havens for their family wealth. Oh, I'll zip you up. It's actually really good. I like it. Yeah. You can hide a whole village in here. Why are so many Chinese with wealth leaving? I think Canada has something they cannot get in China, even with money. You cannot buy fresh air. Vancouver is more popular for any other city because we have the best food, the ocean, the mountain, the snow, everything. And you don't even have to speak English necessarily. No, you don't have to. In all the MS, Horanfield, Chanel, the top sales, they're all speaking Mandarin. I think we're spending too much money. You spend too much money. Don't include me with you. I don't have any place to put my stuff on now. Put in my I need house. to move in bigger places. I need to buy a house because of clothes. Yeah? Yeah, cannot fit in it. I was saying put in my house, so I have half of your stuff. That's a great idea. Their penthouses have become ivory towers, where they hang out with the children of other wealthy Chinese. It's a bubble of luxury that sets them apart from the Canadians around them. But the flashy lifestyles and buying habits of the so-called four-die, or second-generation wealthy Chinese, have provoked resentment among many locals. In May of last year, protesters accused immigrants of inflating real estate prices, making homes unaffordable. While Chelsea and the others are happy to flaunt their money, they're unwilling to give details about where their family's wealth comes from. They say it's no one's business. A lot of people, they're jealous of four-die. They just want to see them like crash and burn. They want to build them like that. They want to shape them like that because they're jealous that they have that background and they have everything. And for girls who have everything, we soon see Vancouver is not their only playground. Welcome to Hollywood, you have arrived. All right, rock and roll. The next day, we follow them on a trip to Los Angeles. Good action. Here, the sightseeing and shopping are on a whole different level. Oh, look. Oh yeah, I see him. But this is more than just a holiday. Oh, hi. The girls star in their very own reality show. Oh, let's go Stephanie Richie. Let's get some new clothes. A Chinese-Canadian version of the Kardashians. And one.
Good morning. Welcome to Stefano Ricci and Tino, the boutique director. Diana. Kevin Lee is the show's director. He believes the program dispels some of what he calls the myths surrounding rich Chinese immigrants. There's a lot of news about mainland Chinese buying up property, driving expensive supercars, being 19 years old, 20 years old, 21 years old. People, at that age usually just drive a maybe, dad's hand-me-down car if he's lucky or if she's lucky, right? And so there's a lot of curiosity about this particular demographic, and the draw is, who are these people? What are they doing, and how are they doing it? Called Ultra-Rich Asian Girls, the program has gained millions of online followers. Partly, Kevin says, because of the unfiltered access into the girls' lives. It tastes like shit. 谁买的呀你们? Girls who don't always get along. 我这辈子还没有人这样跟我说过话。 I'm sorry, I'm not used to it. You're not used to what, being polite? Sometimes we travel to Italy. They have to have their breakfasts. It has to be lemon in the water. If they're drinking wine, there has to be a little straw, especially red wine, because red wine can stain your teeth. So you have to drink wine with a straw. You have all this money. Why not spend it? Where is she going? Bring it back. Bye, guys. Okay, 3, 2, and 1. So, Tito, can you make him work today? Of course. Let me drink something very nice. Yeah. Today's episode is about helping their friend Aaron upscale his wardrobe. With the recent crackdown on corruption in China, such conspicuous consumption has become a real no-no. Censors there recently banned reality shows similar to this one, saying the children of the well-off should not be flaunting their wealth. It's so fancy. It's beautiful. It's 18-karat white gold with sapphire. But far away on this side of the Pacific, Chelsea feels free to do as she wants. I don't feel like we're flaunting. We're just living a life that maybe it's not normal for a lot of people. I love it. Real diamond and gold. How much is it? 135. That's not bad. Can I exchange it with my diamond ring? From the viewer's perspective, it's entertainment. If it's entertaining people, then it's good. But for Chelsea, allowing the public to see into this elite echelon of society is also about self-promotion. She now has tens of thousands of followers on social media, free publicity, which has helped her launch her small business, something she's eager to talk about. I have an online shopping website for babies. It's called justkiddy.com. justkiddi.com. Diana's more nervous about being part of the program. Her parents still run their business empire out of China. So what do your parents think about you being on TV? They don't know. They don't know. They don't know at all. What do you think your parents will say when they find out that you're on TV? They're gonna so angry, I guess. Yeah. Kenny, ready to rock? Later in the evening, the filming continues. The setting is a $7 million mansion overlooking Hollywood. And I can actually pump it up in later. But Kevin's having technical troubles. All right, Chelsea, want to start? Chelsea, can you move a little bit? The microphone is very scratchy. I hate that dress. It starts here with that. Just sit over there beside Diana. It's so hard to film. Please. Okay, Chelsea, roll. Yeah, roll. What are we doing tonight? I don't know. What do you guys want to do? I don't know. I don't feel like I'm in RA. I feel something from... For Kevin, filming those pampered all their lives
is tough. I thought I've had high maintenance girlfriends before, but this is just on another level. I believe my patience have been tested to the 100th degree exponentially. You gotta take turns shooting ping pong balls. Okay. And every time you sink it, you gotta drink that cup. I got it. Okay. That's pretty easy. Erin's invited friends over for a party. But as the night draws on, Chelsea, typically the life of the party, is quiet. Chelsea? And distracted. In the middle of a drinking game, she suddenly excuses herself with Diana. What's going on? Are you okay? You know, to me, it's like party is no point. What's the point? I don't feel anything. Chelsea is missing her young son, who's back in Vancouver being looked after by a nanny. I don't feel like drinking. I don't feel like partying. Like whatever is in my mind is too much. I can't have fun. She started off as this, like partying girl with a care in her life. She buys whatever she wants. She's looking at these diamond necklaces, $70,000, doesn't bat an eye. These are the things that make her happy, and that was her life. That was season 1, and then at the end of season 1, she discovers that she's pregnant, and then so her life has changed. That's very good. We soon learn a lot more has happened in her life. As the reality crew takes a break, Chelsea breaks down. It turns out she's going through a difficult divorce, and in the middle of it is her 1-year-old son, Charles. My ex-husband's family, that they promised that my ex-husband is going to change, give my son a good life. They didn't do what they promised. As the party continues, Diana tries to cheer her friend up. Look at it. Oh, you're so right. Look at it. See, I know that. I know how to make you smile. Don't worry, okay? Don't be sad. Don't think too much. We are gonna go back to Vancouver. We're gonna see Happy Charles. Don't worry. You're a great mom. The girls are soon back in the comfort of home in Vancouver. I'm thirsty and hungry. Okay, I get something for you. Let's get some fruit. That's your favorite! Yay! Diana's on a mission to help Chelsea forget her troubles. My other favorite, you know what it is? Blueberry. Yeah. Oh, you know me so well. Yeah. Such a good friend. I like a blueberry too. I feel like we have a bromance going on. Joking aside, Chelsea's divorce has made her re-examine her life. What do you look for in a guy? Security and love. What about wealth? I dated people with a very wealthy background. It's just unfortunate that the way that they spend money is different than mine. That they would rather spend a fortune on a meal, and I value things that can last longer than just a meal. How much have you changed since you had your son? A lot. A lot has changed. Before, there's nothing can restrain me. I don't have to think about back home. I can just go out and have fun, do whatever I want, get tipsy. Now I always think about if I have another class, I cannot drive home right away, and my son is gonna be waiting at home. What kind of life do you want your son to live? I want him to know that he can spread his wings and fly without worrying about falling, because I will catch him. But you tell me that you don't want to spoil him. Never. No spoiling. So no Lamborghinis when he's 16? No. No Range Rovers when he's 16? He needs to start working when he's 16.
You're going to make him work at 16. Yes, yes, go to work. Yes. Why not? Across town at her university, Diana is preparing for final exams. After she graduates this year, her parents want her to move back to Shanghai and help with the family business. Do you think you'll be able to survive in Shanghai? Yeah. It's okay. I will do my best. Yeah. Worried about it? Of course, worry about it and pressure. Actually, my parents are expecting, me to be like success. She's also working on convincing her parents to let her start a cosmetic business, so she can show that she's much more than a pampered rich girl. Why is it important for you to try to start your own business? I want to prove that not every girl like us is crazy to spending money, to show that we are different, different with what you guys think, different with what you saw on the TV, one movie, to show them we are not stupid, we are not spoiled. Ready? Okay, roll, give me a clap. While his reality program is a playful look at the lives of Vancouver's rich Asians, Where is everybody? Kevin believes it does help the public see they are much more than just spoiled brats. Well, for the most part, these are regular girls. So it is much of a docudrama, I would like to say, because it really follows the life and the coming of age of these girls that are on the show. Like Chelsea and Diana, another of the wealthy stars, Pam Zhao, is stepping up. She started a PR and modeling agency, and this evening she's organizing a networking event. I wanted to try this on my own, so at least I have the idea of how to work with people and how to get people's respect. Now please give a warm welcome to Paul. I'm sure that tonight's event organized by Pam is going to be a success. Not because of the speaker is Paul Oy, one of Vancouver's most prominent Asian investors. And tonight he's teaching some high net worth Asians where to wisely put their money. So my presentation is a little bit different from my normal one because tonight's group of people is the highest caliber in Vancouver. Paul has already made his fortune and now has money for his hobby, collecting rare luxury cars. Cars like this special edition 007 Aston Martin, one of only 4 in Canada. How well have Chinese integrated into Vancouver culture? I think there's still room for improvement, definitely. They haven't been adapting to the environment here or the society quickly enough. So his focus these days is getting wealthy Asians more involved in their Canadian communities by convincing them to donate to worthy causes. In comparison to our assets, especially the very wealthy ones from China, maybe it's just like a pimple in the elephant, right? It's very small. But we feel great about it because we are helping someone. Alison, I need you. Meanwhile, Pam needs a bit of help herself. She's finding the life of a career girl isn't always easy. Oh my God, where are they? Tonight, she's putting on a fashion show, and the pressure is on. Alison! 2 of the models are stuck in traffic, so we are actually running 30 minutes behind on their makeup, so everything has to push behind for 30 minutes, which makes me mad. Is there any more makeup or hairstylist that can do them? But Pam is enjoying it all, in part, she says, because for the first time she's learning the value of money, and all her mom has done for her. Alison, I need you. I was too comfortable before.
I feel like, and I didn't realize a lot of things. I didn't realize, you know, how this money came from, like how hard she was working. And then right now, I'm working on my own. And then I realized how hard every penny is. This is the two corners you have to pose longer. And then just walk. From the backstage to dress rehearsals, Pam's in charge of it all, and she's determined to pull it off. 5, 4, 3, 2, 1. The show begins. Attending tonight are many of the city's richest 1%, and she's hoping they'll be opening their wallets to support Vancouver's fashion designers. There's a lot riding on tonight. And it looks like it's been a success. The girls may have their projects and plans, but it's still far from a real working life. Look! Oh my god. There's a whale! You see? I saw! For them, Vancouver remains a scenic playground. It's swimming towards Their parents back in China worked hard to become rich and sent them here to give the girls the chance to do even better. But in this privileged environment, will they have the drive to build on their family's success? Or will they squander this golden opportunity?